weet dat hij op hoog niveau heeft gevoetbald. Bij Liverpool, PSV. Dat hij tegenover Ronaldo heeft gestaan. En ja, dat weet ik ervan. Maar wisten jullie eigenlijk ook dat hij gewoon uit Friesland komt? Nee, dat wist ik niet. Nee, dat wist ik niet. Ik ben geboren in Makkinga en in Ippenhuizen nog gewoond. Een paar jaar, dus ja, ik ben een Fries. Kromkamp heeft een glansrijke carrière waarin te spelen voor onder andere Villarreal, Liverpool en PSV. Ik kwam er al keer in actie voor het Nederlandse elftal. Nou is hij 2 dagen in de week assistent bij het eerste van Go Ahead Eagles en traint er de ondersantje. Tempo terug jongens, tempootje terug, niet sprinten. We lezen hem 2 keuzes voor. Cambuur of Heerenveen? Ja, Heerenveen. Lekker in de Leeuw als assistent of als haartrainer aan de slag? Ja, dat is lastig nu. Hoofdtrainer aan de slag. Eerst even naar SC Heerenveen. Als Fries zie je Kromkamp graag in het Abel Enstra stadion spelen. Xavier kwam het net. Toen ik bij Go Ahead speelde, kon ik naar Heerenveen en naar AZ. Maar Fopperdaan, ja, die vond mij denk ik toch niet het prijskaartje waard, denk ik, toen de tijd. En ben ik naar AZ gegaan. Van der Lem is toen bij mij thuis geweest. En ja, dus als het zeg maar was Heerenveen ook gekomen, had ik misschien wel voor Heerenveen gekozen, omdat ik daar ook vandaan kom uit Friesland zelf. Dan had ik dat wel heel mooi gevonden om daarvoor te spelen. Het is de ambitie van Kromkamp om voor een peer hier haartrainer te wijzen in de betellen voetbal. Een van zijn oud-trainers inspireert hem. Een van de beste trainers die ik ook vroeger gehad heb is Adriaans. En wat hij altijd zei was van ja, je moet eigenlijk aan een elftal kunnen zien wie de trainer is. Net als een schilderij van Picasso is, bij wijze van spreken, moet je ook kunnen zien ja, wat voor trainer een team traint. En dat is leuk als je dat naar je hand kan zetten. Waar je de hele week mee bezig bent en je ziet dan dingen ja, goed in elkaar vallen in de wedstrijd. En je denkt, nou ja, daar hebben we op getraind. Het is mij gelukt om het over te brengen. Die jongens vinden het leuk, voeren het uit. Ja, dat is natuurlijk prachtig om mee te maken.